In Tiel is er naast het beeld van Flipje op de Groenmarkt een grote wenskerstboom te zien. Op deze plek kan iedereen een wens doen of iets of iemand in herinnering brengen. Deze wens of herinnering kunt u aan een zelfgemaakt kaartje schrijven en in de boom hangen. De boom werd onlangs geplaatst en is in gebruik genomen door Flipje, burgemeester Beenhakker en initiatiefneemster Sandra van Leur. Ja, dit is een kerstboom voor wensen en herinneringen. Hier kunnen mensen een wens of een herinnering in plaatsen van een dierbare, maar ook een wens voor iemand die ziek is, die ze willen ondersteunen. Ik ben initiatiefneemster omdat ik zo'n 6 jaar geleden zelf bij de kerstboom van Joris ben geweest in Den Bosch. Een foto heb geplaatst van mijn overleden zus. En dat gaf mij zo'n fijn gevoel dat ik dacht van, oh, dit moet ook veel dichter bij huis kunnen. En dan ga je nadenken. En 3 jaar geleden is de eerste boom geplaatst en we zijn nu 3 jaar verder. Ja, daar staat hier op het moment dat de kerstbomenverkoper aanwezig is, staat hier een grote pot met lege cd'tjes, kaartjes en houten plankjes en stiften. Mensen kunnen daar zelf ter plekke iets opschrijven en in de boom plaatsen. Maar uiteraard zijn de mensen ook vrij om zelf iets te maken thuis en dat hier in de boom komen plaatsen.